Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de overheid op zoek gaat naar young professionals. De ministerraad heeft onlangs een akkoord gegeven aan een stimuleringspakket. Dat betekent dat young professionals een voorschot kunnen krijgen van 20.000 gulden om een auto te kopen. Ook is er in het stimuleringspakket aandacht voor bijvoorbeeld de huur en de reiskosten en de vestigingskosten. En kan er een gedeeltelijke aflossing van de studieschuld worden overeengekomen tot een maximum van 10.000 gulden per jaar voor een periode van 5 jaar. In totaal dat hele pakket per young professional kan oplopen tot 100.000 gulden. En daarmee geeft de regering aan dat ze graag young professionals, mensen tussen de 20 en de 35 die een goede opleiding achter de rug hebben, aan zich willen binden voor een baan bij de overheid. Lo Martinez vandaag voor rechtercommissaris. Lo Martinez, de parlementariër voor de partij CAM, is vorige week dinsdag opgepakt. Na 2 dagen moest hij voor de rechtercommissaris verschijnen om te kijken of de aanhouding goed was verlopen, dat er niks onrechtmatigs was gebeurd. Vandaag kan hij zich weer melden bij de rechtercommissaris om te kijken of hij nog langer moet vastzitten of dat hij in vervroegde vrijlating kan worden gesteld. Dat moeten we nog afwachten. Lo Martinez heeft een brief ondertekend deze week waarin hij stelt dat hij afstand neemt van zijn zetel in het parlement, zodat nummer 2 op de lijst, Anthony Gaudet, kan plaatsnemen. Maar of dat nog op korte termijn gaat gebeuren is niet duidelijk. Eerst moet gekeken ook worden wat de rechtercommissaris stelt. Zo is de gedachte. Bouwase verbouwt golfbreker. Er waren werkzaamheden door Bouwase bij Marie Pompoen. Buurtbewoners hebben aan de extra gevraagd om een kijkje te komen nemen, want zij gingen ervan uit dat de oorspronkelijke golfbreker hersteld zou worden. En nu is er een klein eilandje verschenen. Extra heeft ook contact opgenomen met de directeur van Bouwase, meneer Van der Valk. En die zegt dat voor al die zaken een vergunning is en dat ze niks verkeerd hebben gedaan. De buurtbewoners waren daar kennelijk niet van op de hoogte. Sokoudi heeft aangifte gedaan. De diabetesvereniging Sokoudi had onlangs een gesprek met minister van Financiën en tevens Gezondheid Javier Silvania. En daarin hebben ze aangegeven dat het vorige bestuur een lege kas heeft achtergelaten en ze weten nu niet waar 75.000 gulden is gebleven. Ze gaan aangifte doen, ze hebben het ook tegen de minister verteld, omdat nu lijkt dat het huidige bestuur geld heeft verspeeld. Maar zij zeggen, toen we aantraden was de kas helemaal leeg. Moet nog onderzocht worden wat zich precies heeft afgespeeld. Mambo-overvallers ontkennen alles. Begin dit jaar, in januari, kwam er een video op sociale media waarbij een toeriste die was overvallen vast bleef houden aan haar tas. Maar die tas zat in de handen van een jongen achter in de auto. En zo werd die toeriste bijna 100 meter meegesleurd. Een zaak die heel veel aandacht heeft gekregen. In april werd de chauffeur van die auto die wegvluchtte veroordeeld. Hij kreeg 20 maanden gevangenisstraf, van 12 voorwaardelijk. Ook een jongeman. Gisteren stonden 2 jonge mannen voor de rechter. Zij worden ervan verdacht die tas te hebben afgepakt en ook vast te hebben gehouden, waardoor de toeristen natuurlijk gewond raakten. Maar voor de rechter ontkenden ze elke betrokkenheid. Aantal toeristen blijft groeien. De Curaçaose Toerismebureau heeft laten weten dat het aantal toerisme op Curaçao blijft groeien. Ook oktober was dat wat dat betreft weer een goede maand. Er kwamen namelijk 11% meer toeristen in oktober van dit jaar in vergelijking met dat van vorig jaar. Dat betekende dat Curaçao vorige maand in totaal meer dan 53.000 toeristen heeft mogen verwelkomen. Vooral veel Nederlandse toeristen die door de herfstvakantie met hun kinderen een bezoek brachten aan Curaçao. Nederland blijft natuurlijk nog de grootste toeristenleverancier met meer dan 20.000 afgelopen maand. Maar Amerika levert ook meer dan 12.500 toeristen in oktober. En Colombia staat op de 3e plaats met bijna 4.000 toeristen. Meer toeristisch nieuws. Grote Knip is maandag gesloten. Was u van plan om een dagje naar het strand te gaan aanstaande maandag? Dan kunt u dat niet bij Grote Knip doen. Die wordt dan gesloten omdat de bomen, de palmbomen, zullen worden behandeld. Er zitten veel termieten.
dat heet ook witte mieren of kommerhijn in het papiaments. En die worden behandeld, dat gebeurt weliswaar met biologische bestrijdingsmiddelen. Maar het is toch niet verstandig om daarbij aanwezig te zijn. En het gaat veel om palmbomen waar mensen onder schuilen als ze naar het strand gaan. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. U weet het, vanavond speelt Curaçao tegen Saint-Martin, belangrijke wedstrijd. En maandag tegen Sint Lucia. En die wedstrijd is ook belangrijk, beide wedstrijden zijn belangrijk. We hebben kaartjes uitgedeeld voor de wedstrijd van vanavond. Maar u kunt ook, maakt ook kans op een kaartje, of 2 kaartjes zelfs per persoon, voor de wedstrijd tegen Sint Lucia. Daarvoor moet u 1 vraag beantwoorden. Wat was de afgelopen uitslag? Dus op 6 september speelde Curaçao tegen Sint Lucia. Wat was toen de uitslag? Als u dat weet, maakt u kans op 2 gratis kaartjes voor de wedstrijd van maandag. U kunt dat sturen naar het mailadres redactie met een C, dus redactie @extra.cw. En ik hoop uw mail te kunnen ontvangen en dan maak ik maandag bekend wie de prijs gewonnen heeft. Dus wat was de uitslag? 6 september, Curaçao Sint Lucia. En u stuurt het antwoord naar redactie@extra.cw. Dan gaan we verder met ander nieuws, want koningin Beatrix die, is nog bezig met haar bezoek aan Sint Maarten en Saba. Gisteren was de heropening van de luchthaven. De luchthaven werd in 1944 geopend, Prinses Juliana Airport. In 2006 heropend, toen was het echt een hele grote nieuwe luchthaven. Maar door orkaan Irma is het in 2017 flink beschadigd. En nu was dan weer de zoveelste heropening. En de prinses, Beatrix moet ik zeggen, liep erdoor. Genoot van de wijze waarop de luchthaven is hersteld. Passagiers waren verbaasd natuurlijk om de oud-koningin daar zien lopen. En collega's van Algemeen Dagblad in Nederland hebben de volgende beelden op sociale media gezet. U ziet de koningin daar rondlopen op de nieuwe, het is geen nieuwe, maar wel de opgeknapte luchthaven van Sint Maarten. Onze collega Marcozani Willems had onlangs een interview met Milka Martijn van OCAN. Dat is de organisatie die opkomt voor de belangen van Antillianen in Nederland. Zij is sociaal werkster en de OCAN is begonnen om jongeren beter op de hoogte te brengen van alle situaties rond een verblijf in Nederland. Studenten moeten goed voorbereid zijn, maar iedereen moet goed voorbereid zijn, zo zei Martijn.
Zonder goede voorbereiding loop je namelijk de kans dat je op straat terechtkomt. Je moet in Nederland een BSN-nummer hebben, je moet een adres hebben. Heb je dat allemaal niet, dan wordt integreren heel erg lastig. En zeker voor mensen met een baby kan dat hele nare gevolgen hebben. Want als je in Nederland een baby hebt, maar je hebt geen adres en ook geen BSN-nummer, kan de baby in handen van de zorginstellingen van Nederland komen. En dat is een schrikbeeld dat niemand zou willen overkomen. Dus, zegt Martijn, kern is, stap niet zomaar op het vliegtuig om in Nederland een nieuw leven te gaan beginnen, maar bereid je voor, dan is er heel veel mogelijk in Nederland. Dat heeft collega Marcozani Willems van haar gehoord. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want in Peru heeft de Chinese president de eerste Chinese megahaven in Zuid-Amerika geopend. Dat gebeurde in Lima. De Chinese president Xi Jinping heeft gisteren virtueel de megahaven van Chancay ingehuldigd. Dat ligt ten noorden van Lima. Dit is de eerste door China gefinancierde haven in Zuid-Amerika en belooft de handelsbetrekkingen tussen beide markten te versterken. Zoals bekend, de toekomstige president van Amerika, Donald Trump, wil de handelstarieven verhogen. Er dreigt een handelsoorlog en juist een haven zoals deze speelt daar een belangrijke rol in, omdat boten niet langer via Amerika naartoe moeten gaan om verder transport te regelen, maar rechtstreeks naar Zuid-Amerika kunnen gaan. Dat scheelt tijd, maar dat scheelt ook inkomsten voor Amerika en daar is Amerika ook niet blij mee. De president van China is in ieder geval heel blij met het grote project. Hij is trots dat China en Zuid-Amerika samenwerken en dat de connectiviteit tussen beide landen vergroot wordt. Het megaproject begon in 2021 en bevat in eerste instantie 4 aanlegsteigers, maar uiteindelijk moeten dat er 15 zijn. De investering voor de haven $3,5 miljard. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er binnenkort weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens.